Mijn naam is Jonathan Felix, nummer 2 van de Roermondse VVD. En ik ben kandidaat voor de gemeenteraad van Roermond. In Roermond moet iedereen zichzelf kunnen zijn, ongeacht seksuele gerichtheid. En de Roermondse VVD die staat daarom voor een liberale en tolerante stad, waar gelijkwaardigheid en vrijheid uitgangspunten van gemeentelijk beleid zijn. Maar vanuit die gelijkwaardigheid moet ik ook constateren dat ik als hetero man niet gediscrimineerd word. En dat betekent dat er werk aan de winkel is, zodat iedereen zijn of haar leven in vrijheid kan leven. De Roermondse VVD wil daarom op de eerste plaats nauw samenwerken met betrokken LHBTI-organisaties. Dat doen we natuurlijk door op relevante momenten door de jaren heen contact met elkaar te hebben, te kijken wat er speelt en hoe we elkaar op de juiste momenten weten te vinden om acties te ondernemen. Maar we zetten zelf ook hoog in op bewustwording, op veiligheid en op inclusiviteit. Daarbij heeft de VVD ook oog voor minder zichtbare groepen van de LHBTI-gemeenschap, zoals transgenders, intersexe personen en asielzoekers. We staan voor een Roermond waarin je ongeacht je afkomst, seksuele gerichtheid of levensopvatting meetelt en meedoet. Met het oog op bewustwording onder jongeren, maar ook ouderen, zien we een rol weggelegd voor educatie, voor voorlichting en voor het goede gesprek over tolerantie en acceptatie. En bij de inburgering wil de VVD meer aandacht voor LHBTI-rechten, maar ook voor onderwerpen als de gelijkwaardigheid van man en vrouw en zelfbeschikking. Bewustwording en acceptatie worden gestimuleerd door binnen de gemeentelijke organisatie, maar ook richting partijen met wie de gemeente een subsidierelatie heeft, het goede gesprek te voeren over acceptatie, emancipatie en inclusiviteit. Maar naast educatie en voorlichting is ook handhaving van die tolerante waarden van belang, opdat de veiligheid overeind blijft staan. Zo moeten we discriminatie en geweld tegen LHBTI-personen keihard aanpakken en werken we een hogere aangiftebereidheid en betere registratie van anti-LHBTI-geweld en discriminatie. Meer blauw op straat is een grote wens van de VVD, onder meer om deze veiligheid te borgen. En de gemeente dient daarnaast te bevorderen dat de politie beschikt over kennis, over sensitiviteit en een aanspreekpunt voor LHBTI-personen. En bij stelselmatige discriminatie en pesten moet het uitgangspunt zijn dat de pester verhuist en niet het slachtoffer. En dan kom ik tot slot bij de senioren. Het is voor deze oudere LHBTI-generatie verschrikkelijk dat zij hun leven vaak niet in volledige vrijheid hebben kunnen leven omwille van omgevingsfactoren in een ander tijdsbeeld. Maar het is nooit te laat om het anders te doen. De gemeente kan bijvoorbeeld met eisen in aanbestedingsprocedures bevorderen dat ouderen en thuiszorginstellingen een LHBTI-vriendelijk beleid voeren en dat zij beschikken over een roze lopercertificaat voor LHBTI-vriendelijke zorg. Ik vind dit meer dan de moeite waard. En daarmee kom ik aan het einde van mijn pitch. De Roermondse VVD staat voor een liberale en tolerante stad. Een stad waarin iedereen zichzelf kan zijn en in vrijheid zijn leven kan leven. Dat doen we met 26 kandidaten, van jong tot oud, man en vrouw, homo en hetero. Het maakt niet uit wie je bent van harte welkom bij ons. Ik vraag je daarom om je vertrouwen en om je stem. Kies daarom op 14, 15 of 16 maart de Roermondse VVD.